Hallo allemaal. En leuk dat je kijkt naar Project Peanuts. Weer een weekly booster. En ja, deze week is Mercedes Masks aan de beurt. Ik heb deze booster uitgekozen omdat er iemand zei tegen mij van... Hey, doe ook eens een keer een Mercedes Mask booster. Of Mercadian Mask is het volgens mij zelfs. Ik zeg altijd Mercedian, maar het is Mercadian volgens mij. En, maar goed, die kerel zei, hey, doe een Mercadian Mask booster. Want ik weet toevallig dat hij ook fan is van het Mercadian Mask blok. Dus waarschijnlijk daarom. Maar goed, ik vind Mercadian Mask ook een leuke serie. En ja, laten we eerst nog even genieten van Squee Goblin Nabob. Mercadian Mask is een leuke serie. Er zitten goede kaarten in. Die vroeger eigenlijk niet zo heel erg goed waren. En toen is eigenlijk later wat duurder zijn geworden. Want Mercadian Mask kwam na het Urza-blok. En heel veel mensen vonden het Urza-blok eigenlijk iets te sterk qua kaarten en zo. En dat klopt ook wel, want al die kaarten zijn insane. En dus het power level van Mercadian Mask is weer iets omlaag gegaan. Maar nu tegenwoordig zitten er eigenlijk toch wel heel veel kaarten in die of toernooiwaardig zijn. Of gewoon eigenlijk best wel goed in Commander of echt legacy dingen. Dus ik ben benieuwd wat we eruit krijgen. Foils zijn ook erg wanted van deze serie. Dus ja, ik ben benieuwd. Het kan alleen maar mooi zijn en natuurlijk nostalgie. De vorige keer hadden we al een mooie rare eruit gehaald. Dus ik ben benieuwd wat we uit deze Mercedes Mask booster halen. Hij ziet er zo mooi uit. Ik wil hem bijna niet openen. Maar goed, toch gaan we het doen. Kijk of ik hem netjes kan openen. Jazeker. Voilà. Ah, hier geldt hetzelfde weer. Eerst de uncommons, dus we maken het weer even spannend. Zo. We beginnen met Residen Airship. Een 3-1 flying die alleen maar creatures met flying kan blokken. Oké, okay, maar het is wel een pirate. Dat je het even weet. Ah, Moment of Silence, leuke kaart. Kan je geen combat meer hebben. Of tenminste, een speler skips zijn combat phase. Dat is wel een leuke kaart, die vind ik wel goed. Cool. Ah, deze is goed. Diplomatic Immunity. Grappig aan deze kaart is dat hij het creature waar je hem oplegt krijgt Shroud. Of tenminste, dat heet nu tegenwoordig Shroud. Is hetzelfde als wat hier staat. Maar deze kaart heeft zelf ook Shroud. Dus om deze kaart weg te halen moet je toch echt wel met grof geschut komen. Hier ben ik blij mee, want het is een leuke kaart. Rouse. Leuke kaart. Lightning Hounds. First Strike. Dat is misschien wel leuk voor een draft of zo. Mocht je deze serie ooit nog draften, of toen de tijd, maar nu doet hij niet zo heel veel meer. Ancestral Mask. Krijg +2/+2 voor elke andere enchantment in het spel. Dat kan aardig oplopen. Hier ben ik ook wel erg blij mee. Battle Rampart. Nu is deze clausule walls can't attacken niet meer. Nu zijn er nog steeds wel walls, maar ze hebben allemaal Defender. Snorting Gar. Raar bing. Bing. Ik zeg gewoon bing. Raar bing. Pious Warrior. Als deze damage krijgt, krijg je zoveel levens. Ook weer een rebel. Die waren er hier ook. Stinging Barrier. Weer een wall. Maar deze pinkt. Oftewel schiet voor 1 damage. Niet slecht. Bog Witch. Lijkt een beetje op de Dark Ritual van lang geleden. Kaart discarden geeft 3 mana. Niet verkeerd. Nou, het kost je ook 1 zwarte trouwens, zie ik nu pas. Putrefaction. Oké. Okay. Whenever a player plays a white spell or a green spell, that player discards a card from his or her hand. Een gruwelijke art trouwens. Oké, okay, nog een rebel. Ramosian Captain. First Strike. Voor 5 mana aan top. Search your library for rebel card. Confirm the final cost. 4 or less. 4 or less. Put a card into play. Ja, elke rebel, of tenminste heel veel rebels, hadden een search ability. Ah, Thwart. Een counterspel die je ook gratis kan spelen eventueel. Moet je wel 3 islands terughalen, maar dat is niet verkeerd. Gaaf.
En volgens mij zijn we bij de rare. Oké. Brawl. In the end of turn, all creatures gain top. This creature deals damage equal to its power to target creature. Holy shit. Ik weet niet of jullie het opvallen, maar Karn, dat is Karn, kijk daar wel heel zielig. Leuk dat je weer kijkt naar deze weekly booster van Mercadian Mask. Ah, zeg ik het weer. Mercadian Mask. Zijn er nog boosters waar jullie van zeggen, hey, die zou ik eigenlijk wel eens even willen zien? En nu heb ik het niet over dingen als de Dark en Alpha en Beta en dat soort dingen, want daar kan ik niet aan komen. En ten tweede is dat veel te duur, want ik betaal ze natuurlijk nog steeds van mezelf. Maar is er eentje die je graag wilt zien of nog een keer wilt zien? Laat het even weten, want ik vind het leuk om te unpacken wat jullie graag zien. En dan gebruik ik die misschien de volgende keer wel. In ieder geval, Squee en ik zeggen bedankt voor het kijken. En dan zie ik jullie bij de volgende Weekly Booster wel. En natuurlijk elke andere video.